Lief Drummels, lief Drummelinnekes. Wat moeten de mensen zich toch mij in een kort tijdsbestek kunnen omschakelen. Sinterklaas is nog maar amper in Spanje. Het kerstkindje, dat moet de zolder nog op. In de keuken ruikten de oliebollen nog. En het vuurwerk van Aald op Neet huurde zelfs hier en daar nog knallen. En vanavond alweer moeten wij ons maskers opzetten. Of misschien beter gezegd, ons maskers afzetten. Maar Drummels, omdat het nog net geen 3 koningen is, wens ik ook namens de Drummel een zalig, een gelukkig, een voorspoedig, een gezond, een succesvol, een blij en een te gek 1991. Doorhalen wat niet van toepassing is. Ja, Drummels, en na de liedjesavond op 20 oktober en het Drummel Alaaf op de 11e van de 11e staan we nou voor ons pronkzittingen. En dat is dan de derde activiteit in het nog prille seizoen. En de pronkzittingen, deze pronkzittingen, dat zijn de officiële pronkzittingen voor onze prins Paul de Eerste, prinses José en zijn adjudanten Joost en Wim. Ik sta wel even met de rug naar haar toe, maar ik wil toch heel bijzonder welkom heten. En ik wil mijn welkomstwoord vergezeld doen gaan van een boeketje bloemen voor de prinses met de bijbehorende attributen. Mag ik even?
Dat was ons eigen Dreumelgarde met een spiksplinternieuwe gardedans. Ik heb hem voor de eerste keer mogen zien in het verpleeghuis op de 11e van de 11e bij in de middag voor de patiënten van het verpleeghuis. Dan moesten ze op een heel beperkte ruimte dansen en dat ging ook geweldig. Maar vanavond was het perfect en het is zo simpel als je misschien in de zaal zit te kijken. Maar het is een bijzonder zware opgave, want als je ze voor de tijd onder in de kleedruimtes bezig ziet met strekoefeningen, dan kunt veel meer bij kijken als dat wij denken. Ze trainen iedere week in de toeter van Berkelheim. Ze hebben een perfecte leiding om zich heen. En het resultaat, Dreumels en Dreumelinnekes, dat hebben ze hier op de bühne neergezet. Mechis, proficiat en een applaus van alle Dreumels en Dreumelinnekes uit de zaal. Altijd wel wat. Ja, er is altijd wel wat ohne zin of vorige weer is anders overdenkt, maar met die een ding is iedereen het eens. Het is een goeie carnaval en we hebben zonder prins, die een ding heeft ieder meegeliefd. Het is zo fijn eruit te zien, hoe de sporsterheumerie. Je hebt van die dag, dan giert er niks goed. Alleen tegenslag, mij kokt over het bloed. Maar go dan niet druk en denk aan een tijd waar ellende niet bestiert. Ja, er is altijd wel wat ohne zin. Of voor je weer het anders overdenkt, maar met die een ding is iedereen het eens. Het is een goeie carnaval en we hebben zonder prins. En die een ding heeft ieder meegeliefd. Het is zo fijn daarin te zien, dat is Oosterreumelie. Er zie nog staat daar, dan zit alles mij. Nou geen geklaag, je het over een rij. Als je het maar wil, dan lukt het wel, zeker met de carnaval. Ja, er is altijd wel wat ohne zin. Of voor je weer eens anders overdenkt, maar met die een ding is iedereen het eens. Het is een goeie carnaval en we hebben zonder prins. En die een ding heeft ieder meegeliefd. Het is zo fijn daarin te zien, hoe dat was toch Reumelie. Ja, er is altijd wel wat ohne zin. Of voor je weer eens anders overdenkt, maar met die een ding is iedereen het eens. Het is een goeie carnaval en we hebben zonder prins. En die een ding heeft ieder meegeliefd. Het is zo fijn daarin te zien, hoe de Oosterreumelie. Dankjewel Rob en Wim voor het liedje Altijd wel wat. En we vervolgen met een liedje wat toen op de 3e plaats eindigde. Ik kan nou niet missen. De tekst is van Peter Hendricks, de zang en de muziek is van Mien Vermeeren en Mieke Brinkmans. Ik kan nou niet missen. Vandaag heb ik nog niet gezegd hoeveel ik van
zolang ik leef ook van hoe houden blijven zal. Dat is toch ook toevallig zeg, dat bij ons helemaal treffen. Jarenlang heb ik gedacht, dat zie ik nooit meer weer. Kom eens wat donder bij mij staan, dan zeg ik al hier even. Hoeveel ik van haar, net als de allereerste keer. Vandaag heb ik nog niet gezegd dat ik kon niet gaan missen. Vandaag heb ik nog niet gezegd hoeveel ik van haar houd. Vandaag heb ik nog niet gezegd, maar ik kan me vergissen dat ik zolang ik leef ook van haar houden blijven zal. De eerste keer voor jaren terug was ik nog heel verlegen. De ganse vastenavond ben ik ongekomen. En toen opeens de morgenplaats, ik moest er niet meer tegen. En zag zo zoetjes dat ik mee zelfs niet kost verstaan. Vandaag heb ik nog niet gezegd dat ik kon niet gaan missen. Vandaag heb ik nog niet gezegd hoeveel ik van haar houd. Vandaag heb ik nog niet gezegd, maar ik kan me vergissen dat ik zolang ik leef ook van haar houden blijven zal. Vandaag heb ik nog niet gezegd dat ik kon niet gaan missen. Vandaag heb ik nog niet gezegd hoeveel ik van haar houd. Vandaag heb ik nog niet gezegd, maar ik kan me vergissen dat ik zolang ik leef ook van haar houden blijven zal. Dankjewel, Mieke en Min, voor het liedje getiteld Ik kan nou niet missen. Samen doet de tekst en de muziek en het wordt ook gezongen door Bianca en Pieter. Samen oet. Weet wie er met de vasten over samen doet de bol. Ja, we dansen en springen en gaan al maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vasten over samen hebben we pas vol. Toen ik voor de bus wilde kennen, door huis in dat kleine café, door ik nou zo vinger die kennen. Ja, deze die wil meer van mij. Weet wie er met de vasten over samen doet de bol. Ja, we dansen en springen en gaan al maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vasten over samen hebben we pas vol. Ik word dat café door binnen. Ik zag hoe ik word recht verkocht. Ik wou jou toen keer voor mij binnen. Dus heb ik ook toen meteen gevraagd. Weet wie er met de vasten over samen doet de bol. Ja, die dansen en springen en gaan al maar door. Maak de glas maar weer eens vol. Weet wie er met de vasten over samen hebben we pas lol. Met carnaval gaan wij weer feesten. Wij zien dan die drie dagen hier. Want van al is toch de feesten. Wij zeggen dus nog maar tegen hier.
wiegen met de vastenoven. Samen doet de bol. Ja, wij dansen en springen en doen nog maar door. Maak de gast nou weer eens vol. Wij wiegen met de vastenoven. Samen hebben wij pas lol. Samen hebben wij pas lol. Dankjewel Bianca en Pieter, dankjewel multitale muzikanten die dit liedje, zoals je gehoord hebt, begeleiden. De winnende slager van 1991, dat deugt de vastelovend. Het is een liedje wat van tekst, muziek is voorzien door Petri Boots en Thea en Petra Thijssen en het wordt ook door alle drie gezongen. Dat deugt de vastelovend, begeleid door de multitale muzikanten. Toch nooit meer kwijt. Dat uit de vastenavond, dat je ook overal werd kriepeltjes wat kreeg, dat klinkt zo veel belovend. Een middag met z'n allen lekker gek te doen, wat lukt nog vanavond. Met ons ergens heen te gaan, dan als ze weten. Dat was de winnende slager. Goedenavond allemaal. Ja, goedenavond allemaal, ja. Volgens mij kennen ze ons hier nog gar niet. Dat zou je goed kunnen doen, ja. We zullen ons nog maar eens even voorstellen, Wannerie. Ja, doe dat maar eens. Ik ben smookdoer. Ik paaf keer een sigaretje of 20. Oh. Ja, en ik ben Klep Marie, hè, en ik proef er geen, ja. Ja, proost op een hartstikke gezellige avond, hè. Wat jammer dat die er allemaal in een hebben hier, anders zou je weer de zomer in gegeven. Ja.
Zeg, hoor, ik woon hier net nog hier achter in het café, hè. En de vruchtenober aan mij, zeg mevrouw, de wien die je besteld had, moest dat een rode of een witte zien? Ja, ik zeg, jong, dat maakt niks uit. Ik ben toch kleurenblind. Ja. Oh, ik ben vanmorgen nog bij de dokter geweest, Marie. Oh ja? Ja, voor mezelf. Oh, wat afvallen dan? Nee, dat toch niet, nee. Oh. Maar weet, ik heb verdorie voor het zonnelast van henneveel, wa? Ja, echt waar, huur. Oh, en wat heet een dokter dragen door dan? Ja, die wist er ook graag in rood mee. En op een gegeven moment zei hij... weet je wat, vrouwke, ik geef u wel een verwieskaart voor de polier. Ja. Ja, die dokters op vandaag, die zien toch wel kundig, hoor. Ja, ik moest van de mine, ik gymnastiek gaan doen voor mijn stiefkneuk. Ja. Ja, dat doe ik wel. Jazeker. Zeg, kun ik heel in een split vallen dan? Nee, dat kan ik niet. Oh. Maar weet je, mijn kuip wat, die zegt wel altijd dat ik in de knup kan vallen. Ja. En volgens mij kun je dat niet. Nee, dat kan ik niet, nee. Oh, door en de nieuwsdokter van mij heeft me ook nog tabletten voor geschreven. Ja, wat 200 per dag. Toch niet innemen, hoop ik? Nee, natuurlijk niet. Nee, die moest ik op de grond laten vallen en dan 1 voor 1 oprapen. Dat zou wel gebaat hebben. Nee, bij mij niet, maar als kat wel. Ja, die springt nou 5 meter hoger als die is, ja. Ja. Zeg, door, zullen we ineens onderhand die mensen gaan vertellen waar we afgelopen zomer zijn geweest? Nou, doe je dat maar. Ja, wie had je ons namelijk opgegeven bij Veronica, hè, als Pin-up girl van de maand. Ja, echt waar? Ja, zo te huren, Marie, hebben ze het hier ook wel eens mee gezien? Ja. Ja, het is toch duister in de zaal. Oh, lacht er maar gerust mee, hoor. Oh, en als dat programma er s'avonds opkwam, was, dan zag meneer Kuups mergens al tegen mij... zeg, vrouw, hoef je vanavond nergens heen? Je kunt anders gerust gaan, hoor. Ja, en anders is dat zo'n schuitige niet. Oh, nee? Nee, ja, die van nu wel, daar. Nee, dat van mij ook niet, nee. Nee. Oh, door weet er nog dat we de foto's van ons op moesten sturen. Ja, de mooiste die we hadden, hoor. Ja, echt waar. Ja, ze vonden ze toch schondig eens, hoor, want wij mochten allebei op audiëntie komen. Ja. Oh, en toen het eindelijk zo wit was, hè. Ik zeg tegen Marie, dan gaan we naar zo'n garage en dan huren we voor een paar dagen zo'n pamper. Ja, dat is zo'n ding voor gaan in de Harderweg. En toen op naar Veronica, hè. We hebben wel lol gehad, dat zeg ik. Ja, ik zag al direct onderweg tegen die door, hè. Volgens mij kom ik toch veel beter voor de nagescheen met mijn figuur, want het geest ziet veel te dik van boven. Ja. Maar jong, dat is ook juist mijn specialiteit. Oh ja? Ja, zeker Marie, want als je niks hebt, hoef je door niet aan mij te doen, hoor. Oh, daarom zeggen ze ook altijd, wie het grote niet eert, is het kleine niet weer. Ja. Wat zit jij aan het zoeken al? Jij bent een draad kwijt, hoor. Oh, dat hoop ik toch niet? Ja, echt waar. Wetten? Wat wetten? Wetten? Oh, wetten. Oh, wetten. Wetten, die vrouwen die door bij die pin-up club aan mij doen, hè. Die hebben mij van alles aan. Nou, dat kan ik niet zeggen. Ja, ik bedoel zo wat elastieks. Oh, wat aerotrix heet dat. Dat weet ik zeker. Ja? Ja, nou in ieder geval zo'n schoenrimpjesbox. Ja. Of zo'n tango-slipje. Ja. En dat is ook mooi gepast van Marie. Ja, goed, ja. We zijn er wel winkel uit geweest voor zijn box. Maar nergens hij zo smoot. Nee,
Nee, nergens. Alleen in één winkel wel. Maar daar wordt het 1 halen en 2 betalen. Ja, ik zeg, we komen wel van Horst, hè, maar we zien een gek, hè. Nee, Ja. echt lang, nee. Nou, dat zeg ik al. Maar doe, weet je nog dat er zo'n politieus nou zo te fluiten? Oh ja, we reden gewoon door met onze pamper, wa? Ja. Oh, maar op een gegeven moment had hij er ons toch ingehaald, huur. Zeg, vrouw, die zei, huurde je niet dat ik naar jullie aan het fluiten word? Zeg, je goed schoon, maar je ziet mijn type gaan neer. Ja. Ja, ik vond dat ook niet zo'n schone, nee. Nee. Maar hoe doen dat we bij Hilversum komen bij Veronica, hè? Hoe meer dat ik hem begon te kniepen, dat zeg ik ook. Ja, maar ik word toch wel een beetje schoon dat ik niet sexy genoeg word. Oh, ik zeg nog tegen Marie, nou mag je toch niet zo'n dikke bier doen. Zolang de politie nog nooit fluit, hebben we nog seksappeal genoeg in huis. Ja, toes, ja, maar daar heb ik niks aan. Ja, en eindelijk worden we eraan gekomen bij de studio, hè. Ja, oh, dan zagen we het wel. Er stond met een ganse rit schoon vrouw nu, hè. Ja, en die lieten ons allemaal vuur gewoon. Ja. En ineens komt er zo'n hier naar ons toe en die zei al van... zeg dames, is het ook soms de bedoeling dat jullie hier ook aan mij doen? Ik zeg, ja zeker, of doet degene dat weer de schotel komen wassen? Ja, en toen ik voor het eerste onderdeel aan de beurt was in mijn badpak, hè, toen keken ze toch oorgenoeg, dat zeg ik ook. Ja. Ja, oh, en ik zag me alleen gedachten op de videoclip liggen, hè, toen ik toch onder de loper moest tippelen. Ja. Nou, vanavond dat die Marie nog nooit getippeld heeft, vond ik dat jij dat goed koos. Ja, beter is geen. Oh, ja. Ja, want geen zo toch maar wat te steuntelen, Oh, ja. ik word toch op van de zenuwen. Ja, dat zag ik wel, ja. Ja, dat overmaat van Ram veld die door me ook nog van een zak af. Ja, en ik ga er ook nog graag in aan. Nee. Ja. Maar en ik wil die door helpen, hè. Ja, dan liggen we er allebei op de loper te kijken. Ja, en dat moet ook nog gaan, hè. Ja, wist ik veel dat al drek een punt ging. Ja, want er zat zo'n ganse rit jury mensen die ons door bekeken, wa Marie. Ja. Ja, er zaten echte kijkers tussen, huur. Ja, zo'n zakte kona. Ja. Ja, en er zat zich ook nog iedere 2 minuten en een andere bril op. Ja. Oh, en door neven zat Jan Abbe nog. Ja, die keek zich ook te ogen uit, huur. Want die is van nature ondernemend. Ja. Oh, en ineens te huren wie willen smook door en klep Marie onmiddellijk naar de jurytafel komen. Ik zeg tegen Marie, maar we hebben nog eens niks gedaan. Zou je het nou al geworden zien? Nou, ja. Ja, we zien het minstens geworden, ja. Ja, dadelijk gaan we nog naar huis met een dikke Mercedes onder een schoonplaats van De pamper, ja. Ja, maar dat kwam wel heel anders uit, zeg. Ja. Ik zag het al direct. Die zag dan komen, die had de foto's van ons voor zich op het tafel liggen. En zei het, zeg dames, die foto's die jullie opgestuurd hebben, dat zien er wel van 30 jaar geleden. Ja, ik zeg, dat klopt ook, ja, want we moesten toch de fijnste opsturen die we hadden. Ja, hebben we ook gedaan. Ja, zeker. Ja, ik word zenuwachtig, hè. Ja, dat werkt anders nooit, hoor. Nee. Nee. Ik zeg, zien we het nog geworden, ja of nee? Nee, helaas niet, zit de zak. Dan Kona. De Kona. Ja. Ja. Maar voor mij hebben we wel de meeste punten. Ja, ik zeg, dan stek ze maar in uw thuis. Nee, joh, hij wist toch gans gegeven, wa Marie? Ja, alles wat we hebben. Ja, we hebben wel wat in huis, huur. Jazeker. Maar Ja. jong, ik zeg tegen Marie, wat zoeken we hier nog? Nou. Ho, volgens mij kan ik maar beter gaan tennissen, want een tennisarm heb ik toch al.
Voor ons door, dat is handig zeg. Dat hebben de meesten nog aan, nee. Maar dan zou ik even wel niet te hard springen als ik go word. Ja, wat nou dan weer? Ja, nee, dan dadelijk ook nog een paar tennistitels erbij ook nog. Ja, en onderweg zien we ons nog in de sauna gezoeken, want dat hebben we nog nooit gedaan van Marie. Nee, dat moest heel fijn zijn, ja. Ja. Ja, net toen we daar binnen waren gewoon, hè, komt die in Dales met de Ruud Lubbers naar uit de stoom gebleven, daar, hè. Ja, ik zeg, aha, een minuutje met Ruud. Tuut, tuut, tuut. De groetjes eruit. Ja, ja. Oh, maar ik zag het wel toen we er binnenkwamen, zeg. Maar er liep er toch een rond en hij gaat niks aan. Oh, jawel, doe, jawel. Jawel, dan heb je een vlinderstriksje. Ja, door, ja. Nee, maar dan hij gaat niks aan. Ik zeg, maar wat loopt de geeën toch gewoon in op blote kont? Ja, zegt hij. Ik ben de kalif van Bagdad en ik mag dat. Ja, die mende zich wat met zijn strikske, hè. Ja. Oh, wat schrikkelijk. Ik vond het verschrikkelijk toch. Ik zat er al lang kloor op die houten bank, hè. En die Marie die stond er nog met de haffelen in de hoek, in de stoel. Oh. Ik zeg, nou kom hier toch bij me zitten. Ja, ik zeg, maar ik durf niet, want de gun zit er toch in te loren, door. Ja. Hoor, ik zeg, wat door de stoel krijgt hij toch een gans vertekend beeld van hoe. Ja, maar na een half uur, hè, wordt de stoel helemaal weg en toen zag ik hem wel zitten. Ja, en dan had je ook nog een bril op. Allebei die glaas gesprongen van de het. Ik zeg, wat zie je toch een neus en een hals? Waarom had je hier ook een bril op? Ja, zit je, anders zei ik niks. Ja, zo ging dat door, Ja. hè. Oh, Ja. maar ik word toch wel blij dat ik niet tegen die familie zag waar ik heen ging. Dat zei goed toch? Oh nee? Nee, had je het wel gezegd? Nee, natuurlijk niet. Oh, ik werd er mijn muwe van op. Oh. Ja, ik kijk door. Ja, toen zien we ook maar op hoes op eigen gegaan. Ja. Ja, en toen ik zo wat toes word, toen zag ik het wel, hè. Toen hij mijn gratten, dan had je een weerhandje op het hoes laten zetten. Ja, ik waar. Maar jong, wat zei je dat? Ja, zo'n verrassing zal dit van wanneer gehad hebben, dat geloof Oh, ik niet. maar we hebben al lang wat op het hoes staan. Oh ja, wat dan? Een hypotheek. Oh. Ja, zo mensen, het wordt er weer, hè. We hadden je net nog wat laatste berichten gehuurd op de televisie. Oh ja. Dat had ik nog vergeten te Ja. zeggen. We hadden gehuurd dat Huub van Lieshout eruit scheiden, maar die heeft inmiddels een opvolger gekregen. Jan Geurts gaat dat overnemen. Ja, en nou is Huub van Lieshout heel blij, want nou kan hij ook eens eindelijk ingezonden stukken in de echo zetten. Doe. Ja, dat had jullie net gezien. Ja, zo mensen, het wordt weer voor vanavond, hè. Ja. En mogen de volgende keer weer naar Veronica kijken. Ze moet door. En Klep Marie kunnen daar lekker lippen kijken. Goedenavond allemaal. Goedenavond. Dat was Smook Door en Klep Marie, het erotisch duo in de Dop. Ze hebben het jammer genoeg niet gehaald daar bij Veronica. En daar zijn we ontzettend blij met dat jullie dat daar niet gehaald hebben, want anders zou je te druk werden van Horster Pin-Up Girls op de televisie. Horst Deuveren voor nu staan. Waar is wat nice, fijn. We doen het ook heel geer. Alleen het woordje Horst Deuveren komt maar heel zelden goed in de echo te staan. Is toch misschien maar een te moeilijk woordje voor Horst, denk ik. Daarom zei ik Frans Geer
Frans woordenboek even willen overhandigen, dat hij het even opzoekt en dat hij het dan even doorgeeft en Luub van Lieshout. Ja, dankjewel. Gij zit heer Vero, het kwartet Horst d'Oeuvre, presenteren aan o. Een feestelijk oeuvre, een vrolijk chanson, een bière formidable, een zwaar fantastiek, gevuld met muziek. Dan wat geboord en dan weer een chique, mij wordt geplokt op een leuk melodieke, programma très joli, voor het Horster publieke. Vive la vie, voor grand et petit, lol en plezier, lot dat mee varen, wie zien samen heer, pas straks au revoir, de oven voor zo comfortabel, met zang en wat dans, en een paar woordjes Frans. Voilà, monsieur dan, we gaan nou beginnen, we zien overtuigd, dat het al zal zinnen, het oeuvre van Horst. C'est artistieke, vive la vie, voor grand et petit. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, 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 la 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 la. Dankjewel. Weet je nog, het gezin is niet meer zoals vroeger. Toen vertelde mijn oma, en oma misschien ook wel, nog die sprookjes, hoe dat sprookjesboek, bij de warme kachel, voor het slopen gaan. En daarbij kregen wij chocolademelk met een veil. De wereld is toch hard veranderd. Dus ook de sprookjes. Luister maar. Hansje en Grietje die liepen door de pijs. Ze wooien niet verdwalen, heikiezeltjes in de thijs. Hansje en Grietje die liepen door de stad. Ze voelen zich niet makkelijk, geen meis in de thijs. La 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 la. La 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 la. Oh yeah. Do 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 ba do ba do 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 do. Doepa, Hansje en Grietje, die moet de stad. Blinkende ringen door een neus gaat, het is flat. Lippen zo groen, boskant kapot. Heb ik geen werk, ach god wat trots, schuipen wat rond. Heb ik geen toest, zoeken naar eten bij het heksenhoes. Stong in het bos een schoon huisje. Knisper, knabbel, knupje met snuipjes van kansnupje. Sokkerpek, grote spek, handvol geplek. Ze haaien door volop keuze. Daarom gingen ze door in sneuzen. Yo, yo, rolling, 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 rolling. Hoe die hek
hek staat in die kolen. Hek staat in die kolen. Ze begosten eens te eten. Knibbel, knabbel, knorrie, het leek wel en een orgie. Wat een lol, toverbol, wat zoten ze vol. Toen kwam die oude zeur. Hans stook door een stukje vuur. Rolling, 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 rolling. Hoe die hek staan in die kolen. Hek staat in die kolen. Rolling, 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 rolling. Hoe die hek staan in die kolen. Oh, oh, yeah. Ja, wat ik vandaag weer in mijn keuken heb zitten als heks, dat valt toch niet mee. Een beetje vreten van Hans en Grete. Zo lang zit ik al te wachten. Ik zit te smachten. Nou, oren knooien, kan ik ze eindelijk eens gaan brooien. En wat ik niet op kan, dat eet ik meer gewoon. Want tegenwoordig giet dat schoon in dat hekseriek. Moet er maar eens luisteren. Het is zo schoon, zo'n magnetron. Ideaal voor een heks, zo'n moeilijkheid. Grietje, ik heb te veel gegeten. Ik heb pien aan mijn boek. Pien aan zijn boek. Te veel van die koetjesreep chocolade. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Och, geer, mokeer, mokeren. Oh, mijn blinde deren. Zijn blinde berg. Ach, Grietje, Grietje, Griet. Mijn tanden nog pien. Zo pien, zo pien. Ik moet meer op controle. Hoe ze misschien hier eens gaat zien. Toch zien, toch zien. Wat zal Kruis er door van zeggen? Wat zal hij door van zeggen? Je zal er wel een vulling in gaan leggen. Hij zal er wel een vulling in gaan leggen. Knibbel, knabbel, knuiske. Oh, ik zal nooit meer eten, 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 eten. Van dat huiske. Wow, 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 yeah. Het is wel voorbij dit schone sprookje. Dat sprookje, dat kostte geen nog wel. Ja, ik ook dat er geen einde aan zou komen. Maar wie weet wel dat sprookje al blijven zal. Ja, ja. Het is wel voorbij dit schone sprookje. Dat sprookje, dat kostte geen nog wel. Dit hè? Ja, ik dacht dat er geen einde aan zou komen. Maar wie weet wel dat het sprookje al blijven zal. Maar wie weet wel dat het sprookje al blijven zal. Maar wie weet wel dat het sprookje al blijven zal. Dankjewel. Denken wij allemaal niet de scheer aan wat is geweest? Alles kost, geen sleur,
Ga uw eigen stamke veken. Al het gezellige moet hen. Dit liedje, dat gaat over iemand die geer uit zijn sleur komt. En terugdenkt aan vroeger. Maar mensen, de mooie tijd is niet voorbij. Blijf hem gewoon nog een keer. Hij schuift de straten af, hij werd niet goed voor hen. Eenzaam en verloten, het is niet naar zijn zin. De sleur maakt hem kapot, hij wil er nou eens uit. Hij vult zich opgeloten, geen glimlach op zijn snoer. En bijna in de kroegen heen klinkt muziek rond bij het blondschoemenbeer. Hij kent ze één voor één, al die kroegen heen. Hij zal ze niet vergeten, ze zorgen hem zo geen. Het was nog net als toen, de tapkast stond nog door. Met gezelligheid overgoten, de tijd van toen was door. En bijna in de kroegen heen klinkt muziek rond bij het blondschoemenbeer. Tap die glazen straks schiet het niet meer. Pakken zeer niet te lang en zingen ze een keer la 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 la. Ik stond door in de kroeg en ging eens flink tekeer. Kost mijzelf niet meer, met spijkers in mijn kop, het kost mij niet op. In mijn zondagse pak, in mijn zondige lief, voor een duivel en bang, maar bang van mijn wief. Groof in mijn mond en gul met mijn geld, zo koop ik mijn vriendschap terug. En that's what telt. En straks giet hij weg, op zoek naar zijn weg, stiert hij alleen. Hij slentert over straat, de muziek vervaagt. Hij vult zich weg verloten en denkt nog een keer aan de nacht in deze kroegen heen. Speelt muziek het rond bij het blondschoemenbeer. Tap die glaas maar vol, straks schiet het niet meer. Pakken ze niet te lang en zingen ze een keer. Tap die glaas maar vol, straks schiet het niet meer. Pakken ze niet te lang en zingen ze een keer. Tap die glaas maar vol, straks schiet het niet meer. Pakken ze niet te lang en zingen ze een keer. La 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 la. Dankjewel. Mensen, je hoort het steeds drukker tegenwoordig. Het is eigenlijk een typisch probleem van deze tijd.
namelijk het relatieprobleem. Oftewel hokproblemen. De gewone mens die zegt of denkt, het gaat niet goed, het gaat niet goed. Zo denken de buren. Het zit toch niet lekker. Het zit toch gaar niet lekker. Oh, een baas, die zegt, zijn er misschien problemen in de privésfeer? Doe het maar rustig aan, doe het maar rustig aan, als het maar niet te lang gaat duren. Ja, en zo zit een deken. Het komt wel goed, mijn zoon. Alles is in Gods handen. Ook de psychiater die stelt zo zijn eigen diagnose. Relationele problemen met neurotische tinten op de achtergrond die echter medicamenteus gemakkelijk te behandelen zijn. Geen probleem. Maar het maakt toch allemaal niks uit? Het draait toch om hetzelfde. Seks. Hurendorf is met zijn goed leven. Gisteren word je niks aan me geven. Ik kan je niks aan, niks opgeschoon hoed. De kam gekend, een kippige snoet. Op de stok met een kumke, mais op de snut. Kijk heen naar de hennepclub. Zien we die goedje nog veel te gaan? Of ligt dat toch in godsnaam aan? Tok, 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 tok. Wat een herrie in mijn hok. Dames, luister toch eens goed. Dat zit hem in mijn hanenbloed. En zo ging het nog een hurtje verder in het hok. Luister maar eens naar het getok. Zonder haar met zoveel hengsten bloed. Als in ons hukske gaan niet goed. We pikken het niet langer meer. Verogen we niet meer uit ons klier. Waar is ten al de kippenkuien tijd? Dan kosten we ons ei nog kwijt. En moet knollen mij dukken met de nokken. Weet wie hen kust ons aan de hokken. Nou, jongen, daar wordt een hand toch wel genaaid. Dat valt wel mee wat ik ga doen. Ik ga naar de hennen van Loon. Ja, dames en heren. Dan komt het nou eens laatste nummertje. Rob, wil je toch nog een ander nummertje ingestudeerd om hier nou nog toch te zien? Hè? Dat is alleen eens mijn zoek naar hebben gekregen, man. Wat ik dus zei, dit is ons laatste nummertje. En het is nog vroeg, hè? Je kunt er nog even lekker tegenaan. Maar denk eraan, meer gevroeg is het ook weer vroeg. Waarop? Wat? Hè? Meer gevroeg is het ook weer vroeg. Oh, ja.
te vroeg, draai mij nog een keer. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, voor ik mijn bed uitklum. Terug mijn ogen niet op, je verrek van de sloop, het is de weg. In het vergaat, de sloop is gedaan, naar het werk toe gaan, het is boete toch zo koud. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, draai mij nog een keer. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, voor ik mijn bed uitklum. Naar de badkamer gaan, voor de spiegel gaan staan, het is als een klap voor mijn smoel. Auw, mijn gezicht in de plooi, jong wat een zooi, dat is krek wat ik bedoel. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, draai mij nog een keer. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, voor in mijn bed uitklum. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, draai mij nog een keer. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, voor ik mijn bed uitklum. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, draai mij nog een keer. Vroeg, vroeg, het is mij nog te vroeg, voor ik mijn bed uitklum. Dankjewel. Leef Drummelinnekes. Ja, je hebt inderdaad gesproken. En dan kijken we verder nergens, maar nou, dan kijk ik alleen even naar Horst Deuveren. En dan zal die zoekhaven wel komen, alleen Wim. Ik weet, het is gans nevenrondig allemaal, maar dat moet er niet vragen voor af. Dat doet de zaal vanzelf. Sorry. En we hebben opgezocht wat zoekhaven betekent in het Frans en dat Leo voor mij gedaan. Dat is applaudissement. Applaudissement van Horst Deuveren. Pierre. 1, 2, 3, 4. Paul. 1, 2, 3, 4. Robert. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Yo, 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 yo. 1, 2, 3, 4. We houden er nou mee op. Het was zo gezellig hier. Die je toch zo geen. Ja, met ons allen weer. We houden er nou mee op. Het was zo gezellig hier. Die je toch zo geen. Wij vingen jullie zo, wij danken om met ons chapeau. Au revoir, tot ziens, à bientôt. Wij vingen jullie zo, wij danken om met ons chapeau. Au revoir, tot ziens, tot zo. We vingen jullie zo, wij danken ook met ons chapeau. Au revoir, tot ziens, tot zo. We vingen jullie zo, wij danken ook met ons chapeau. Au revoir, tot ziens, tot
Horst Duiveren. 4 jongens die zich van de zomer bij elkaar gegooid hebben en gezegd hebben: wij gaan voldoen aan de oproep van de Dreumel. Wij gaan ons voegen bij het artiestenwereldje van de Dreumel. En we hebben het vanavond gehuurd, 4 prachtige stemmen, zichzelf begeleidend op de gitaar, alternatieve sprookjesvertellers. Het was heerlijk om naar te luisteren en Leo den is zo ontzettend ivrig. Het ondertussen ook opgezocht wat Horst Duiveren betekent. Daar staat hier letterlijk schaaltje voorgerecht. Het smikt naar meer, denk ik. Dreumels en Dreumelindekes, dat was Horst Duiveren. Zo ziet het Paul, zo'n woordenboek is toch geld waard. En ja, het zat er eigenlijk wel min of meer in dat deze jongens het er zo geweldig vanaf gingen brengen. Want ze zien toch min of meer al door de wol geverfd wat betreft het artiestengebeuren. Want gans links van ogen gezien, daar staat Wim Dufus en Rob Driessen al jarenlang de vaste slagerzangers binnen Dreumel. Dan gaan ze aan de rechtse kant, daar staat Paul Hansen. Hij is groot geworden bij Horizon. En dan gaat hij zich een klein beetje verschuilen. Kijk wat kort naar mij toe. Daar staat nou ook gans rechts. Peter Thijssen. En toen Peter die boot zijn kindje moest krijgen, is hij bij Horizon ingevallen. De junioren dansgaarde gaat voor Prins Paul I de gaardedans dansen getiteld Stürmisch in Lieb und Tanz, ook op de muziek van Johann Strauss. O aandacht voor ons junioren dansgaarde.
een bijzonder optreden. God er maar aan staan. Mechjes, allemaal zo in de leeftijd. 9, 10, 11 jaar. En dan in één keer, zomaar voor zo'n groot publiek, zo onbevangen, zo smuls de gardedans te brengen. Een prestatie van de bovenste plank. Nogmaals, drummers en drummelinnekes, een applaus voor de junioren dansgarde. Wie de jeugd heeft de toekomst, denken ze bij de Dreumel. En dat is zo, want natuurlijk, over een paar jaar vormen zij weer de Grote Garde. En dat is ook wat de leiding van de Grote Garde voor ogen heeft. Want ook deze mechjes stonden onder dezelfde leiding als de mechjes van de Grote Garde. Als die mechjes straks afzwaaien, dan staat er weer een nieuwe lichting klaar. Het liep wel in het leger. De oude hap gaat weg en de recruten, ze zien er weg. Mechjes, heel hartelijk bedankt. Het was fantastisch om jullie te zien dansen. Jullie kreeg van Prins Paul I als aandenken aan deze première een reuske. Prins Paul, mag ik u vragen de reuskes uit te reiken. Is dat? Moment. Mag ik misschien weten wat er aan de hand is? Ik ben Josje, de vrouw van Jupke. Maar, ik heb het niet verstaan. Ik ben Josje, de vrouw van Jupke. En ik weet waarom dat verleden is. Waarom? Niet? Omdat ik douche stond. Dat weet ik toch niet? En nou? En nou wil ik nog hier wel even vertellen, want ik wil het al meer af, want deze mensen hebben opgedaan. Nee Josje, zo werkt dat niet. Als je wat te vertellen hebt op een zitting, dan komt er maar gewoon een vuur. En die mensen daarboven, die hebben geen extra optreden nodig, die hebben wat minder betaald voor die plaatsen. Als je wilt komen, stuur ik Leo. Leo, probeer het nog één keer. Josje. Als bij de knapzak is belt, je weet nooit. Is zeker rechtstreeks op de kabeltelevisie vanavond. Zo broen zat, jongens. Ja, in Dallas had ook zo'n zwaar stem. Maar ik zie er beter uit. Zeg, ik moest u nog allemaal de groeten doen van mijn Jupke. Hoef ik ze net terug te doen. Je zult er zeker wat spijt van hebben dat hij niet hier is. Nou, ik niet, huur. Wat meenen die zich niet? Al zijn leven was dat jong weg. Josje, ik moet gaan, tot straks. Tot straks. In mijn eerste slaap, ja. Daar kwam er zo'n koude klomp neven mee liggen. Het ijskalde vuur. En dan die hand. Brrr. Maar weet je waarom dat hij niet hier is? Nee. Omdat hij in half december pas met zijn verhaaltje begint. Tada! En als je weet dat door de vroege carnaval 1 januari ook nog eens een keer 14 dagen hier valt.
Schijn me door van uit met je. Ik slaap toujours in een stressbed. In ieder geval, hij was er niet mee klaar. Ga ik heen met Joep jasje, zag je. Je ziet er altijd zo mee klaar. Trek op mijn moeja. Steek op mij in de zeemansbox. En Cleopatra onder het kleed van Verwel. Chic, wa? Nou pest mijn Jupken op de jongen. Eenmansie plamera of zoiets noemen ze dat, hè. Zeg maar, wat is het heet toch blitz? Dat je er voor 11 gulden ook nog allemaal drinken bij krijgt. Ik wonder dat ze allemaal in de rij staan met de kaartjes verkoop. Krijg je ook voor niks drinken, Frans? Nee, niet. Och, nee. Maar de nieuwe vorst toch wel, hoop ik. Deel wel dat ze er dan nog geen hebben vandaag. Het gaat anders goed, of niet? Och toch. Waar gaat dat ding al? Als die kerel zo eens even alleen toezien, hè? Met mij? Wie heeft er gebeld? Jan Abbe? Oh, kost het niet goed verstaan. Nee, dat is ook iets te druk voor langzaam te praten. Wat zeg je er? Oh, vorst maken? Dan nu niet, nog meer van de hut zeker. Nou, als je vorst verlet kreeg, kost me dat niks schillen. Wat zei die Joep? Prins Paul? Ja, ja. En Wim Cox, vorst? Oh, Joost Koning. Nou, dan zou ik zeker nog wel keizer willen zien. Grapje. Ja, hoi, en onderbreek me meneer hier. Ik geef u net zoveel kans als dat er ooit vrouwelijk bij het mannenkoor mogen komen. Oh, dat is ook wel eens een goeie mine, Joep. Soms moet ik wel eens Joep tegen hem zeggen. En dan heeft hij de mond vol hè, van Horst-promotie. Les en ook komt hij toe, Josje, zei hij, we hebben nou het agrarisch onderwijscentrum definitief. Dat brengt denk ik meer op als de openbare school. Hopelijk ook meer leerlingen. En het tuindersgebied, de Rijndonk, zag mijn Jupke, daar moeten ze zeker 10 nieuwe tuinders hebben. Het is ook al gelukken, zag hij. Ze hebben al 1 tuinder. Met 9 knechts. Op het gemeentehuis wordt al getoost. Zal mijn Jupke de consumptie van Paultje Gers wel goed drinken, waar? En het openluchttheater voor de vrije speulers in Amerika, dat kunt er nou ook niet. Definitief niet. Maar ja, wie gaat er ook in zo'n milieu-onvriendelijk dorpje boel te speulen, hè? Die zitten er lelijk mee in de put. Weet je waar ze uit de put zien? Café de Amerikaanse Poort in de Herstraat. Mijn Jupke zegt, er komt nou een Egyptisch restaurant. Definitief. De gele zand zien ze al naar binnen aan het varen. Daar komen er denk ik ook zo'n boekdanseressen, wat met zo'n nakse snavel.
Oh, dat zit mijn Jupke Geer. Van de zomer hebben we nog zo'n danseres gezien met een fluit. Die slangen bezweren. Oh, die slang, hij is anders weer. Ah, dat is toch anders wel goed gepland, dat Egyptisch restaurant. Er tegenover bij vissers zit een olie al in de grond, hè. Milieu-onvriendelijke grond. Krijg als bij Hanraad in de Melderse. Maar ja, wat blijft er met zo'n drek op vandaag, hè? Ja, ik weet het wel. Ik zou je zeggen, gewoon bij Hanraad een gaat maken en dat van vissers erin. Maar ja, daar zitten met het gaat van vissers. Oh ja, natuurlijk, dan kan dat van Hanraad wel, hè. Met een toetes. De vluchtheuvel van Bouvet er nog bovenop haalden we nog geld over. En hadden er nog gelezen en gehuurd van tankstation De Kamp op de Vennerotse weg. Dat is toch niet normaal. Maar wel Europees kampioen. Super. Als dit nou nog eens een keer extra gas geeft, wordt hij misschien nog wel eens wereldkampioen. Ik vind het anders wel knap dat je in deze tijd nog een tank lachend kunt volgooien. Alweer? Die kerel zou eens even alleen zien. Met mij. Bovenste keesje rechts. Nee, met speelden. Die plekken vanzelf. Ja, zeker stinkt dat. Wat heeft de Jupke junior gedaan? Regen in gezicht. Zou ik dat zien? Nee, met blijkwater. Pak hem maar de schottelslet. En dan onderbreek me niet meer, want die is gezellig. Die kerels moeten ook de vod nadragen. Nee, maar wat ik zeggen wou, als Jupke junior die wil nog maar aan het rijden, hè. Maar ja, bij mij valt ook weinig te snabbelen. Ik heb toch geen tijd voor. De meeste vrouwen hebben het iets zat. Zeg maar, wat is zo'n carnavalsvereniging? Wat is dat toch een mannenclub, hè? Ga geen vrouwlie. Ja, de prins is de enige die ze mij durft te nemen. Dan is een burgemeester, altijd met de vrouw. Zoen. Zie eens eerlijk, kende je de vrouwen van Perenbooms en Buijsen en Driessen? Ik nee. Dat geeft mij mijn moeders mechjes, dat zie pas kels. En ons familiefeestjes, die zien vandaag ook niet meer wat ze geweest zijn, maar... Nee, mijn Jupke, die hij 3 zusters op de meertrek. En weet je wanneer dat we die terugzien? Over 100 jaar in een boek over oud horse in het nees. Ik hoop wel dat Lou Derks dat daar nog eens een keer uitgeeft. Die kan dat biestig goed, waar. Je is trouwens dus je weet nooit. Nee, mijn Jupke zag zo, als je dat zegt, dan klappen ze misschien wel. Zo hebben we toch wel veel goeie kerels, hè. Hilto Jan. Oh, daar heeft Jupke ook de mond van vol. Hilto Horst Promotie. Het draaiboek heb je al klaar voor over 4 jaar.
Dan doet de Rosa dan alles opnemen, toes in de winkels en in de bedrijven in de regio. En dan zenden die dat 5 dagen goed, inclusief testbeeld. Wie kan toes makkelijk zat? Oh, mijn Jup kent mij goeie ideeën. Maar ik krijg toch ook wel mijn knup van. Dan ga ik maar boodschappen doen, hè. Maar ja, dat is ook duur, dus dan moet je eerst naar de bank geld halen, boete. Reis zo door de box van de kont, zo wat. Met de privacy erbij. Dat zien ook schoon, hè. Fuseren ze eerst met de melders en dan gaan ze bouwen. Ja, zo kan ik het ook. Met dat blauwe neonverlichting binnen aan het plafond. Weet je wat dat voor is? Nee? Nee, wil je vertellen. Dat is makkelijk voor het bankpersoneel. Als je in de min staat, dan wordt een stukje blauw neon bovenop rood. Maar die bank hebben ze niet voor niks zo chic gemaakt. Een beetje een fatsoenlijke boer durft toch nog niet meer naar binnen. Je zit wel weer, geld maakt meer kapot als dat uw leven is. En het winkelen op vandaag is ook geen lol meer aan. Maar er komt nou wel officieel een parkeergarage, zag mijn Jupke, definitief. Maar dan wordt het boodschappen doen nog duurder. Ja, want voor in zo'n garage te komen, dat kost toch lichtig in de knaak. Dan moet de boete nog een kerkje pakken, dat kost een gulden. En dan moet er nog winkelen, dat kost ook lichtig geld. Maar dat begint te nozelen, hè. Voor binnen in die garage te komen met dat kerkje kost weer een gulden. De wagen zoeken, kost tijd, een en hoed laaien, het kerkje weer naar boete brengen, want anders mist een gulden. Maar voor goed de garage te komen kost ook nog eens een keer een gulden. Wat doen de mensen nou? Dan laten ze het kerkje natuurlijk in de garage staan. Het gevolg is, want de gulden van binnen vult weg ten opzichte van de gulden boete. Dus de boete staan geen kerkjes meer. Plat zat. Parkeerprobleem opgelost. Kan nog goede koop hebben, ga geen garage nodig. Zag mijn Jupke. En nou komt Albert Heijn nog en die winkeliers maar loeren. Wie krijgt de langste winkel? Zal Jan van den Eda wel de langste krijgen? Aldi, Jan Linders, Eda, Albert Heijn. De Bijenkorf, die hebben we al op de Kastielse bus. We hebben graag een vierkoop meer nodig, we zien hoe het brandt. Wat belt die van alweer? Met mij? Wat zei je? Ja, je zou hem spinazie geven. Och god, och god, och god. En de bonte West die kokt. Ik kom. Nee, nou heb ik echt kop in. Die kels moet ook de vod nog dragen, hè. Ik heb het wel gehuurd, mensen. Ik moet naar huis. Ik moet hem poetsen. Zal mijn Jupke straks wel hierin roetsen. Och ja, samen maken we het wel eens bond. Maar we hebben één geluk. We zien allebei nog gezond. Ik moet wel eens denken aan die niet zo zien bedocht. Dan zet ik me even en dan kijk ik zo in de lucht en denk... Och, ze kunnen mij nog meer vertellen. Dan kan er ook toch beter even iemand bellen. Vast een avond samen.
Josje, ik moet zeggen, je hebt ons aangenaam verrast. Zitten wij te wachten op de dorpsomroeper, omdat wij eigenlijk toch niet buiten het Horsternees kunnen. En dan komt hij niet. En dan schrikt hij te barsten. En dan gelukkig komt er zo'n lieftallige verschijning vanaf het balkon toch het dorpsnees brengen. Toch vertellen wat humor is. Josje, het was voortreffelijk. Wat mij betreft kun Jupke voor toesloten. We doen het liever met O af. Eén ding is mij wel opgevallen. Je begon al direct te zeggen, Indales heeft dezelfde stem als ik. Gelukkig heb ik geen minder omvang als Indales, want ik weet niet wat anders met uw tasje had moeten zitten te froemelen. Ik kan hem in elk geval laten weten, Josje, even tussen de bedrijven door. Met mij gaat het goed. Alleen, en dat is toch een compliment voor intelligentieniveau is ietsjes hoger als dat van Jupke. Hoe je het parkeerprobleem opgelost hebt, ja, ik snap het niet, maar ik vond het perfect. Dat moet ik echt. Maar lief drummels en drummelinnekes, moet het toch een geheimpje verklappen, want die zei het wel, Jupke kost niet komen, want hij had de tekst niet klaar half december, maar het is ook echt waar, ook half december, hij Josje, Jos Keizers, geen een streep op papier staan. En op een gegeven moment toen zei zelfs, ik geef de pijp aan Maarten, ik treed dit jaar niet op. En dat schoot bij wat insiders in het verkeerde keelgat. We hebben met de man of wat tegen de man zitten praten en gezet een pronkzitting zonder onze dorpsomroeper. Dat geeft het niet. Daarna is hij dan toch in de pen geklommen en het resultaat leeft drummels en drummelinnetjes. Het hier vanavond neergezatte. Jos, voortreffelijk, ik sta perplex. Ze zeggen wel eens wonderen zien de wereld niet goed. We hebben het vanavond toch een beetje kunnen zien. Dus de wonderen zien nog wel degelijk aanwezig. Proficiat met deze schitterende creatie. Josje, de vrouw van Jupke. Drink met Prins Paul de Nierenwiet. Drummels en drummelinnetjes, mag ik al aandacht voor de wazelvotten. Nee, hebben we geen kans. Kan die af, 3, 4. Goedenavond, beste mensen, goedenavond. Eerst dit voor trio de wazelvotten. Goedenavond, beste mensen, goedenavond. Ons trio, dat bestaat precies goed veel.
Wij verkopen meestal kwats en schele wazel. Daarom dat wij de wazel voor te zien. Voor tegenslagen, ellende en misère is flauwekul de beste medicijn. Goedenavond allemaal, drummels en drummelinnekes. Hier staan we weer voor het 14e jaar, hebben we uitgeteld. Zoals je schoon en ons kunt zien, zijn we er duidelijk ouder op geworden. Maar gelukkig, zo te zeggen, ga je ook allemaal. Proficiat nog. Wat is de afgelopen jaar met ons gebeurd? In een korte samenvatting. Thijs heeft een nee kindje gekregen. Ja, pas. Dat is een vrouw. Daarbij kan ik ook vertellen dat het kindje bijna net zo groot is als Thijs zelf. Toen mende dat die olie gevangen had achter in zijn hoofd. Maar even daarna kwam hij erachter dat het was van zijn buurman Martin Vissers. Oh, dat is zeker. Oh, en Cor, dat had je gezien, die had een nieuw instrument. Maar als die van de multijl niet bijblust, dan wil het ook niet vullen, hè. En Rob, zoals je kunt zien, die is eindelijk onder veelvuldig verzoek van ons drieën eindelijk naar de kapper geweest. Eindelijk. En Rob, bedankt dat je netjes op de wind wilt staan. Ja, die lang maan is eraf. En hij is, naar welke kapper is hij eigenlijk geweest? In de buurt, hè, of niet? Oh, vlak in de buurt. Vlak in de buurt. Rob ging les naar Jozef de kapper. Het duurde wel lang, het kost rapper. Voor iedere kel een standaard model. Ge werd er wel kaal, maar niet knapper. La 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 la. En de Rabobank heeft ook wel wat neus, dat hebben we al gezien. Bedoelde geen nees? Oh, neus. Dat is bijna geen nees, want aan de andere kant van die grat zat vroeger al Kruitser. Ja, wat heeft dat ermee te maken? Ja, nou. Ja, Kruitser den deed de tand trekken. Ge zat er dan duk te verrekken. Maar nou aan die grat, de Rabo wil knats. Oh, door en de poer doet gewoon trekken. La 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 la. Trouwens, Cor, de Hilto is geweest, hè, maar hoe moet het nou over 4 jaar? Ik weet het ook niet, maar Jan van Eyster zei dat hij weet wie het gedaan en of waar het wordt gehouden, nou dat terrein door ook verveld. Nou, vertel eens. De Hilto dat doet voort Oostijken. Niks nieuws. Met Jan Nabbe erbij een karwijken. En Jan zet het terrein, och dat gaat fijn. Ja, achter mijn hoes in mijn wijken. La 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 la. We willen een liedje gaan zingen. Ja, een beetje een treurig liedje. Nee, over de mensen van vroeger, maar nou over het vier van vroeger. Vroeger stonden koeien nog lekker in de wei te kieken. En op een gegeven moment moesten die gemolken weren. Door zat tenminste nog een beetje levensvreugde aan. Maar tegenwoordig...
Melke giert wordt machinaal, de boot rijdt op en een gaspedaal. 60 koeien tegelijk, staan nou samen in de sliek. Wie het de nacht van vroeger gaat, hoe het in den Imer spoort. Het was een heel vertrouwd geluid, melkruk en melkduit. Je had toen nog een apparaat, melken, thee en boerenmaat. En die trok met veel gevul, zachtjes aan dat klokkenspul. Wie of wat moet hier gemolken worden? Oh, jong, daar vloog ze. Wie? De koe natuurlijk. En daar snoof ze. De maat? Nee, de koe. 2 keer trekken. Oh, maar dat hoeft ze. Wette wou ik ook op kief, die rubbervoepen aan haar lief. Waar is toch die romantiek? Toen liep ze nou al een melkfabriek, maar het motvart van den boer. 80 koeien in een oor. Het is schandalig geen paas, zo'n smerige rammelkaas. Een onpersoonlijk apparaat, waarom toch geen boerenmaat? Want die trokken met veel gewil, zachtjes aan dat klokkenspul. Waar was de maat? Hier ben ik. Wie moet ik of wat moet ik melken? Jong, daar vloog ze. Wie? De koe natuurlijk. En daar snoof ze. De maat? Nee, de koe. 2 keer trekken. Maar dat hoeft ze. De maat? Nee, jong. De koe uilskuken. In de Herstraat hebben we een winkelke gekregen. Ik bedoel in de Herstraat. In de Kerkstraat natuurlijk. Hè? Mijn vrouw die wou les, een tanga slipje en een sexy BH. Ja, zag ik ja, dat wipje, toch naar binnen bij Cleopatra. Trala, trala, doorhunkt wat tralala. Maar wat bleek toen, bij het passen, cross your heart, waar wiete wiet. Het allermooiste woorden past u net, maar die paste net niet. En hoe heeft het gewoon bij het alde gehouden? Het volgende liedje is een beetje een kleine hulde aan de geweldige presentator, de invaller, omdat we geen vorst hebben van deze avond, Frans Koenders. Ja, Frans. Maar eigenlijk is dat alleen maar een smoesje voor ons idee, want we hebben er niks mee te maken. Frans en Mia die worden namelijk afgelopen jaar 24 jaar getrouwd. Samen? Ja. Samen? Nee, samen 50. Oh ja. En daar heeft zich wat afgespeeld, net voordat het zo wiet wordt. Nou, dat willen we eigenlijk Frans even mededelen. Frans, wat voor telefoonnummer heb je eigenlijk? Je eigen? Ja, o eigen. 44, wie ben ik? Dus kan ook zeggen 4295. Als je wilt. Oké. Nee, dat klopt, dat klopt toch, dat klopt toch, wat er stond, ja. Dat klopt.
Hans kwam net uit zijn bed, Mia hij koffie gezet. Passant hij de echo in keek. Gauw een boterham met spek, ja die smaakte niet gek. En loos haar van El zien gegreek. En nog net voor zijn werk, ook het neus van de kerk. En Pierre kampioen als verwaard. Net voordat hij begon, zag hij verdomme krek stond. Een advertentie op pagina 8. Voor een prikske, een tamelijk halbroedskleed. Het is gedragen, maar pas in het hier. 25 jaar oud, maar het lukt meen ik al. Als voor niks, want ik hoef het niet meer. Voor een prikske, een tamelijk halbroedskleed. Gegoten zodat hij mijn lief. Maar nou is hier de hoop, voor een prikske te koop. Telefoon 4294. Met meneer Koenders? Ja, dit is zich met smoor door. Ik bel voor het kleed wat in de echo stiert. Ja, gee wel. Echt waar? Gebeld voor het kleed wat in de echo nog stiert. Het is heel mooi en in goeie stoot. En onder de rand, hier veel vleuzel en kant. Het is gemaakt, ja voor iedere moot. Maar de rits duurt niet meer. En van boven wat weer en knuurtjes, die mis ik een del. Ja, het is wat gewocht, lang geleden gekocht. Bij de opruiming beef ik van wel. Voor een prikske, een tamelijk albroedskleed. Het is gedragen, maar pas in een keer. 24 jaar oud, maar het lukt meen ik al. Als voor niks, want ik hoef het niet meer. Voor een prikske, een tamelijk albroedskleed. Gegoten zoals heel mijn lief. Maar nou is hier in hoek, voor een prikske te koop. Telefoon 4294. Zeg Mia, maar is het voor de rest nog gans goed? Nou, ik heb er lang mee geleurd. Het is een beetje gescheurd en de noot is op 3 plaatsen los. Verschoten van kleur, maar hij is ook niet duur. Wat dacht je dat dat kleedje ook kost? Ik vind fijn dat je belt, maar ik heb Frans net verteld. De verkoop heb ik nog niet gezien. Ik heb je eerst niet verwacht, maar eerlijk gezegd. Want waarom die wou je nog niet? Frans, is Mia dat ding eindelijk kwijt geworden? Nee. Nee, dat kunnen we nog bellen. 4295. Merken tussen 4 en 6. Smergens. Joep, heida, slodden met de kop tegen de bedplank aan. Joep, heidi, joep, heida, tegen de bedplank aan. Er zijn er altijd in Horst die illegaal bouwen, hè? Gert Poels.
Ja, Gert Poels bijvoorbeeld. Die wou je van die schupje een aangenaam schupje maken. De gemeente vroeg toen wat het was. Joch Heidi, joch Heida. Gert die zag dat is mijn gras. Joch Heidi, Heida. Maar had de G dat ooit gezien? Een garage met een badkamer in. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de wetplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de wetplank aan. En hoe zit dat met Toens in een buurman? Met Martin Vissers? Ja. Met de olie allemaal. En Martin Vissers deed het weg. Joch Heidi, joch Heida. Deur verkocht wat ik o zeg. Joch Heidi, Heida. En wuurt nou shake, want het is rond. Met al den olie in de grond. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de wetplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de wetplank aan. En familie Herrats is het ook niet stil, hè? Die hebben dat klein huisje voorop in de Herstraat weer gekocht. Ja, maar ze wisten nog niet of ze het zou je doen. Zou je dat wel goed komen met zo'n klein schoesterwinkeltje door te beginnen? Maar Moeke zorgt er wel wat in. Ja? Ja. Maar Moeke zag ik er wat in. Joch Heidi, joch Heida. En lukt het dan met het schoesteren in? Joch Heidi, Heida. Daar zitten we toch nog niet vast. Desnoods begin ik ter pompenkaas. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de wetplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de wetplank aan. En dan wil je het nou eens hebben over de mensen die altijd in de schijnwerper staan. En die er misschien ook wel een beetje in willen staan. We hebben het nou over 3. Waar je er verder nog bij in dat liedje, maar dat lukte niet. Hebben we dit een beetje aparter in moeten verwerken. Want anders is dit weer tamelijk kwaad dat we hem niet genoemd hebben. Ja, dat klopt. Ja, het is kummelijk in ons. Dat is kummelijk hoor. Wij zingen van een trio, heel prominent. Jan Abbe, Gert Driessen en Fasol. Een trio dat je zeker heel goed kent. Jan Abbe, Gert Driessen en Fasol. De eerste pot heel gauw, de tweede pot te veel. De derde pot nog Brabants, maar als baas van Pertje Speul. Bij elk evenement, wie is er dan present? Jan Abbe, Gert Driessen en Fasol. En als die 3 er zien, dan is er nog een die ik goed zo kennen. Hij is heel populair, dat is Harry Perenbos. Dit is er al zeker, want Harry, die viert toch heel gek. Van wie
leest je de foto in de krant. Jan Abbe, Gert Driessen en Fasson. Van wie huurde er altijd? Ja, constant. Jan Abbe, Gert Driessen en Fasson. Wie zit er hier weer voor? Al komen ze het laatst. Geen kaartje te gaan kopen, krijgen zo een gratis plaats. Recepties of een feest, wie zit er daar het meest? Jan Abbe, Gert Driessen en Fasson. En als die drie er zien, dan is er nog een die ik goed zo kennen. Hij is heel populair, dat is Harry Perenbos. Dit is er al zeker, want Harry de viert al heel gek. Want Harry de lust hem ook heel. Mag ik u voorstellen, rechtstreeks uit Zuidoost-Tunesië, een deputatie van de ZOT-BV-BKR. Oftewel, de Zuidoost-Tunesische Bond van beginnende karavaanrijders. Dus eigenlijk haast ongeveer precies bijna te vergelijken met ons ANWB, met het enigste verschil, wij hebben auto's en zij van die rotkamelen. Het woord is aan de consul van de ZOT-BV-BKR. Yes. Good evening. Yes. Consul, stel u eens persoonlijk voor. Oh, yes. My name is Consul Gamile Gijsie. En ik heb meegenomen Gamile Goontje. En aan deze kant Gamile Ahmed. Ik kom hier om de kamelen te verkopen. Ja. Kamelen verkopen, consul. Ik denk niet dat dat haalbaar is. Wij rijden hier allemaal in comfortabele auto's. En moeten we op die kamelen van dan gaan we toch wel duidelijk een stap terug in ons comfortabel leventje. Maar ik kom van de Maaiweg. Van de Maaiweg? Maaiweg zegt automaat van de Maaiweg moet allemaal weg, hè? Luister, dat gaat even zo, hè. Bij ons in Zuidoost-West Midden-Tunesië, wij hebben hele vele olie. Ja. En wij hebben hele vele kamelen. Ja, kamelen drinken veel water, wij niet zoveel water hebben, maar wij wel hele vele gele zand hebben, hoor. Ja. Ja. En in Nederland zijn dat anders, hè. Kijk, in Nederland jullie hele vele auto's. Bijna geen olie, maar wel heel veel water. En geen kamelen. Dat zijn toch dom, hè? Dat moet veranderen van de Maaiweg. Ja, kamelen rijden gaat heel leuk, hoor. Ahmed, allee. Ja.
ik ga vertellen van de kaneel. Even goed luisteren, ja? Ik kan vertellen, hè? Ja. Ik, hè? Met kamelen hoefde nooit te denken. Goeie koperkunde je het niet bedenken. En hij het op geen bevroren route. Lekker in de frisse log en altijd boete. En de oetlood giet maar zelden scheuren. En je hoeft dat ding niet APK te keuren. Met de garantie ziet het hier tevreden. Kwiet kapot, je krijgt daar ene ganse nee. Ja. Ahmed Ali? Ja, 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 ja. Pito, pito. Ja, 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 ja. Pito, pito. Gagamelen, gagamelen. Hebben vele voordelen. Koop het wie en laten samen spelen. Komen vanzelf kleine gagamelen. Ja, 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 ja. Pito, pito. Ja, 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 ja. Pito, pito. Kleine gagamelletjes, hè? Consul, dat vind ik wel leuk, maar zitten er geen nooddielakenmelen? Nou, bijna niet hoor, nee. Het is te verwaarlozen hoor. Ik wil hier tegen, ook niet gaan liegen. Ik heb wel een kleine kleinigheid verzwegen. In o garage, kun mij en een flater. En ze hebben geen katalysator. Waar wil poetsen, gaan ze niet aan blinken. En met starten kunnen ze verschrikkelijk stinken. In de kleur zien kleine nagedelen. Ik heb alleen nog maar ganse vale gele. Ahmed Ali? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Gagamelen, gagamelen. Hebben vele voordelen. Koop het wie en laten samen spelen. Komen vanzelf kleine gagamelen. Ja, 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 ja. Pito, pito. Ja, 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 ja. Pito, pito. Koop het wie en laten samen spelen. Komen vanzelf kleine gagamelen. Ja, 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 ja. Ahmed Ali. Nee. Als nee, juist nee. Ik denk dat je zijn hoorn niet over loopt. Het laatste liedje wat we willen gaan zingen, dat is heel ingewikkeld getiteld. Het heeft namelijk Het Einde.
Wij hebben hier heel ver van opgezongen. Verkochten onze kwats, die wordt gegaan. Je hebt er hopelijk wat aan gevonden. En zeggen nou was testen nog alarm. Ja, we moesten nou toch maar geschoten hebben. Even gewoon nou lang genoeg geschoten. Groetjes van de wazelvader, want het is nou genoeg. Toen een rok en kop en ook een steesje, die stonden zo als aan die weer gereden. Maar hoor, we gaan in enkele nog een meisje, maar denken hier is een duchtig puntje weer. Ja, we moesten nou toch maar gezond hebben. Even gewoon nou lang genoeg geschoten. Groetjes van de wazelvader, want het is nou genoeg, genoeg, Lief druppels, ofschoon ik weet dat de wazelvotten dat eigenlijk niet willen, het toegaven, dat hebben ze al eens druk laten doorschemeren, denk ik toch dat je er niet even kunt, wazelvotten. Dan doe er maar eens een keer iets tegen onze zin en tegen onze wil in. Wij willen een toegave, wazelvotten. Zo lukt het programma wel goed hier. Nou, we dat toch moeten en ook Heer willen. Ja, en Heer door. Wat je weer even hebben, je hebt de aarde en je hebt de hemel. Hier hebben we feest, maar in de hemel daar wordt ook wel afgefeest. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. Kom in de tent, kom in de tent. Hier is Paulus met zijn band. Maria zingt, Sint-Jozef swingt, Johannes die het meeste drinkt. Franciscus dans, Gypsy kans, Hedal trekt met een engeltje chans. Disco Paulus right for you tonight. Antonius stapt, maar hij slaapt. Lambertus in een bitterbal hapt. Elisabeth, ja die net. Rock and roll met Bernadette. Disco Paulus right for you tonight. Stiert in den hoek met Gabriel. Zet je wat, lieve schat. Het is wat schoon, maar ik ga plat. Disco Paulus, right for you tonight. Andreas speelt de bas en op de trom sluit Matthias. Lucia, die lacht maar, hij is met Marcus heel gedaan. Disco Paulus, right for you tonight. Daar gaan we naar!
de hemel aan op slot. Daar vandoor van de vloer, het is verdorie plissio. Disco Paulus rijdt niet meer tonight. Disco Paulus rijdt niet meer tonight. De Wazelvotten had het gehuurd, Leef Dreumels. Ze hadden een nieuwe herkenningsmelodie. En ik denk dat dat erop wist dat ze van die 14 jaar die ze al op de bühne gestaan hebben, er denk ik 22 kon maken. Of heb ik dat fout? Zou je best leuk zien, want ik heb nog altijd een heel fijne herinnering aan het 11-jarig bestaan van de Wazelvotten. Toen werd ik uitgeroepen als superfan van de Wazelvotten. En dan hebben we een heerlijke middag aan de Kasteelse bus gehad, aangeboden door de Wazelvotten. Dus jongens, ik zou zeggen, kom maar door, want gij hebt gehuurd. Het publiek wil ook graag de Wazelvotten huren. Een drummelzitting, een pronkzitting zonder de Wazelvotten, dat guft het niet. Jullie ziet, ja, om het maar eens heel plastisch te zeggen, de prunkjes in de weg. Alleen één ding viel mij op. Jullie had er Jan Nabben in, nog andere artiesten aan Jan Nabben. De man had zich toch erg ongelukkig voelen. Jan, kom op jongen, je krijgt straks van iedere artiest en hoe genoemd een glaasje bier. En als tweede valt mij op bij de Wazelvotten alleen dus, dat jullie praktisch ieder jaar in uw optreden hebt zitten Jozef de Kapper. Volgens mij zijn die blauwjesjes door Jozef gesponsord. Ja, Wazelvotten, ieder jaar hebben ze weer lekkere liedjes, zomaar uit het leven gegrepen. En ik weet, ze hebben bij het samenstellen van een repertoire enorm veel schik als ze in de hoeskamer zitten. Alleen, toen, het is me nog steeds niet duidelijk, in de nieuwe herkenningsmelodie, soort trio, ik kondigde aan kwartet. En ik weet dat er achter de schermen nog in zit. Is het nou een quintet, kwartet, trio? Dat geen Ico stellen, dat heb ik inderdaad al lang begrepen. Eén ding wat me toch nog even aan het hart en dan stop ik ermee. Ik dacht werkelijk dat ze een liedje nog mee gingen maken. Ik voelde me al een beetje gruien. Maar dat ik bij de buurt genomen weer, dat had ik niet in de gaten. Ik had het moeten kunnen weten, maar helaas. Wazelvotten, bedankt voor uw optreden. Het was schitterend. Drink met Prins Paul, den Ierewien.
Bedankt, Multaler, muzikanten. En bijzonder bedankt natuurlijk de solist Hans Vloed. Nog een applausje voor Hans. charme, elegantie, vaart, feorieke verlichting, speelse muziek, speelse bekjes.
Dat alles was gebundeld in de showdans door Discodans van ons eigen dansgaarde. Het was een lust voor het oog om er naar te kijken, naar de dans en naar de mechjes. Dat we eerlijk zien, Leo. En dit alles kun je natuurlijk niet vanzelf. Ik heb er in het begin van de zitting ook al eens even op gewezen. Er moet hard gewerkt worden om dit niveau te halen. En er wordt hard gewerkt. Niet alleen door de mechjes, maar ook de begeleiding die deze groep om zich heen heeft. En dat is, vind ik, echt de moeite waard om ze nog weer eens een keer te noemen. De meeste, je kent ze natuurlijk allemaal, maar ze verdienen toch genoemd te worden. De trainsters Els van de Munnikhof en Trudy van Ree. En het vorig jaar zien we daarmee begonnen. Wij noemen ze de moeder van de dansgaarde, Nel Keizers-Bertrams. En daar is dit jaar bijgekomen en een vader, Jan Schatterier, de manager. En voor het technische gedeelte tekent al jarenlang Martin van de Kerkhof. Goedenavond allemaal. Iedereen binnen? Prima. De Rabobank van Horst die fuseerde met de Rabobank Melderse en nee, bankgebouw in de Stienstroot. Kunt u nou gewoon wat hij wel niet gaan bouwen als hij ook nog met de Meerdrik gaan fuseren. Maar ja, banken, dat is geld. Geld, één stukje plastic. Meer hebben tegenwoordig niet meer nodig. Daar kun je mij betalen en geld uit de moer halen. Maar je moet wel uw pincode goed onthouden. Welk nummer heb je weer alweer, Mat? 6531. 6531. Bij de bank is en een automaat. Daar kun je geld gewoon halen zoveel laat. Je gaat dat voor de eerste keer proberen. En je blijft cijfers repeteren. 6531, 6513. Je kijkt nog eerst voorzichtig omheen. De kust is veilig, geen mens op straat te zien. En heel diep van onder uw tasje pakte dat open pasje. 156, 154. Tommy. Gestopt uw pasje, aarzelend erin. En vraag u af of je het ooit nog terug zult zien. Nou volgeplaard is het daar zoiets. De grote vraag, doet hij het of doet hij het niet? Niet alleen in Horst zelf, maar ook in de kerkdorpen wordt voortbeeldende kunst geplaatst. Zo'n kunstwerk moet het karakteristieke van dat betreffende dorp uitstralen. Dat is een kunst op zich. In Horst, door denken ze modern, daar kunt hij kunst in elke kern. Den Hegelsum heeft al zijn beeld te pakken. De Melse heeft nog niks gehad, maar in Amerika stiert al wat. En de Meerdrik leed er naar te snakken. Door zijn ideeën voor een beeldje van en om. Maar dat vindt Kuplanken niet zo schoon. Nee, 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 de Meerdrik wil wat anders. En groot borstbeeld van deze Rietje Manders. Maar over dat hypermoderne kunstwerk wat de Melderse gaat krijgen, er is al ontzettend veel over geprot. Maar we spreken nou af, nimmer over zeiken, dat doet ze door wel als het kermis is.
Elke vrijdagavond is de helft van de bevolking, zo'n beetje de vrouwen, aan de beeldbuis geklusterd. Daarom zijn jullie natuurlijk ook vanavond gekomen, zodat jullie gisteravond hebben kunnen kijken naar Medisch Centrum West. Mannen, als oommeiding of rien komt met die van ons, dan laat maar eens huren. Medisch Centrum West, Medisch Centrum West. Voor vrouwen het wekelijks geluk, maar voor mannen komt dat veel te dik. Wat hebben wij toch de pest aan Medisch Centrum West. Ze velen eerst voor Julio Iglesias, nou voor maar Klein Essink in de witte jas. Doktertjes van amper 30 jaar, erg knap en heel wat hoog. Medisch Centrum West, Medisch Centrum West. Voor vrouwen het wekelijks geluk, maar voor mannen komt dat veel te dik. Gekiekt onder protest naar Medisch Centrum West. Door die lange dokterserie van de Tros zien we mannen toch wel zwoer de klos. Je hebt in tegenstelling tot uw vrouw en een hekel aan dokter Van der Wouw. Medisch Centrum West, Medisch Centrum West. Voor vrouwen het wekelijks geluk, maar voor mannen komt dat veel te dik. Oh, een avond weer verpest door Medisch Centrum West. En met hier naar Medisch Centrum West, daar komt de tv-dokter erop. De huisartsen die daar kijken en die er nog weekenddienst hebben, die denken dan het volgende. Oh jee, ja, de dokter van de Trosten is weer op tv. Oh jee, meer gevoegd, dan komen er weer massa's mensen heen. Ze voelen daar weer dit, ze voelen daar weer dat. Waarover de dokter op tv het heeft gehad. Oh nee, nee, ik wou dat toch nog echt geen mens meer keek. Want van dat programma weer ik zelf ziek. Het gaat goed met de Jeko. Heel goed. En met de directeuren. Nog beter. De Jeko die breidt me uit, maar Jun Moorman en zijn mannen, die zien er niet zo blij mee. Net als een paddenstoel blieft de Jeko gruien, waardoor ze bij de buren daar niet om verbruien. Om nou te voorkomen dat de buurt al wordt verstikt, wil die dat de Jeko zelf wordt ingeblikt. Jeko zegt, de buren moeten niet zo klagen. Door ons drukte kunnen ze op de weg niet zo hard jagen. Je hoeft nooit lang te wachten, dan kun je er weer door, man. En wil dus nimmer zitten, bouw dan maar zelf en hoerge moerman. En Jum dan denkt daar, als ik dat doe, dan stoot de geit toch ooit op mijn kop is. Maar in de vaderlandse politiek speelde het vorig jaar Gerrit Braks een hoofdrol. Maar in dat landbouw- en misserijverhaal wordt tenslotte één huurzitting, één hearing Gerrit vertaald. Braks. Hij was maar een boer van het CDA. Hij moest er vandoor van de P van de A. Met de vis ging het mis, het milieu wordt te zoer. En Braks, ja, dit is
nou gewoon weer een boer. De herinnering blijft aan minister Brax. Hij heeft alles gegeven, of was hij te laks? Hij is nou weer terug in de akkerbouw. Hij zit weer in de kamer, maar wel toes bij de vrouw. Zeg, Mat, SP, waar stonden die letters eigenlijk voor? Socialistische Partij. Oh, ik ben de alhas Sanik-partij. Of Smulpartij. Ik ben lid van de SPPP. Ik ben lid van de SPPP. Op elk vuurstel zeg ik nee, nee, nee met B en W en de gemeentekliek op excursie nog. En misfabriek door nog gratis naar het groene woud. Dat vond ik ook hartstikke fout. Ik heb het neerhoeg in de bol, maar van die misfabriek een boek al vol. Alcoholvrij en alcoholarm bier, dat is voor in. Iedereen, bijna iedereen drinkt het. Maar de echte drinker, den heet trouwens altijd een alcoholarm. Maar allemaal dat alcoholarm, dat is in zoverre gunstig, daar kun je er 10 van drinken en dan kun je in ieder geval rustig en een bloostest doen. Maar als je er door 10 van drinkt, is dat trouwens een bloostest op zich. Maar andere beren dus ook alternatieve drinkliederen. Drink, alcoholvrij, een pilsje voor de chauffeur. Drink maar en rij, en even goed achter het stuur. Controles en nog eens controles, de politie kan er wat van. Maar als je dit drinkt, dat is toch verrekt, dan haalden ze ook niet aan. En als wij daar naar Kuwait gaan, Bavaria. En als wij daar naar Kuwait gaan, Bavaria. Al die Amerikanen, dat waren Bavarianen. Tussen de Arabieren, een oase van het malt. Ik zal nooit meer dronken wezen, want ik drink alleen nog malt. Maar af en toe verlangt een deze toch wel erg naar Hanne Alt. Ik zal nooit meer dronken wezen, want ik drink alleen nog malt. En bel ik op, vroeg ik mijn vrouwke, schat, stiert de malt koud? Hij haalde regelmatig de krant, won en een Europa Cup, kan zijn kieps dwars zetten en even scheel kieken en woont aan de Veenrijse weg. Texaco Theo. Theo van het tankstation. Theo. Wat is den Theo? Den Theo schom. LPG, diesel of benzine, rij naar thee van het tankstation. En iske of een pakje nicotine, rij naar thee van het tankstation.
Ja, en rij wat, en rij wat, en rij wat, en rij bij het tankstation. Theo, wij zien no fans, maar we denken zelf over de grens. En die Pruisen die komen nog heen omdat het heel billig zou zien, maar als het over benzine gaat, dan zien wij net Pruisen. Elke week reed ik over de grens, de kofferbak vol met jerrycans. Het kost wel wat tijd, maar het is niet zo wit. Ze hebben goeie koerpen sprit. Er komen nog Pruisen genoeg naar de stad. Er zien er die zien, zo dun als een lat. Die gaan regelrecht, dat is geen mop, naar een van die koffieshops. Wij gaan naar Pruses voor de benzine en zij naar Venlo voor de heroïne. Wij komen terug met een volle tuit en zij gaan terug met een lege spuit. Wij denken door, zij denken heen. Wij spuiten door, zij spuiten heen. Belangrijk, heel belangrijk, het milieu. Of eigenlijk ons milieu. We moeten milieubewuster gaan worden, mensen. En we kunnen er ook wat aan doen. Klein chemisch afval, dat doen we voor netjes in de milieubox. De milieubox voor het klein chemisch afval. Een klein liedje. Heel klein liedje. 4 regels. Batterijen, verf en olie en al de nagellak. Moeten de milieubox echt niet in de vuilniszak. Maar les kwam er een man met een probleem, dat was gans nee. Hij zei het? Ik wil van mijn vrouw af, maar die heet zonbatterij. Ons nostalgisch liedje, mensen, dat zal ook vanavond niet ontbreken. En daar willen we mee besluiten. Foto's kijken die netjes in een album geplakt zitten, dat is fijn. Maar veel fijner is het om allemaal die foto's te bekijken die ongesorteerd in een oude schoondoos zitten. Iedereen heeft ergens wel en al de schoondoos staan. Vol met foto's die nooit zijn, een album zie gedaan. Die doos zit vol verhalen, door die foto's verteld. Nee in kleur, maar in zwart-wit, gekreukt en soms vergeld. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt, vertellen waar je van ziet en waar je veel op lijkt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer. Maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje wier. Opa's met snorren, een strenge kiek en jas. Vader toen hij klein was, een foto van zijn klas. Oma heel deftig, in het zwart met een toer. Witte processiebruutjes met, daarachter de bestoer. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt. Vertellen waar je van ziet en waar je veel op lijkt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer. Maar in die doos en in onszelf leven ze een stukje wier. De straat, het huis waar je als kind nog hebt gewoond. Een ploeg, een peer, een stukje land dat nooit niet heeft geloond. Ooms en tantes op een rij, het waren er wel 12. Maar in die doos, daar zitten ook al foto's van onszelf. Foto's van vroeger, als je ze bekijkt. Vertellen waar je van ziet en waar je veel op lijkt. Mensen en gebouwen, ze zien er nou niet meer.
Maar in die doers en in onszelf leven ze een stukje wier. Maar in die doers en in onszelf leven ze een stukje wier. Bedankt. Toegabe. Geef het publiek. Antwoord. Zeg, Mart, toen wij straks naar boven liepen, is er toen eigenlijk niks opgevallen? Nee. Het is mij opgevallen dat de prinses er vanavond weer ontzettend chic opstiert. We hebben een schoon prinses. Laatste nieuws. Laatste nieuws. Er heerst weer griep. En deze griepgolf zal waarschijnlijk morgen ons land bereiken en zal leiden tot een ziekteverzuim van naar schatting 10 tot 15% onder de werkende bevolking. Griep, griep, griep. Iedereen heeft de griep. Het was beetneus en stong in de krant. Er komt een epidemie in het land. Goed voorzorg, bliefde maar vers. Lekker in ONS. Je blieft zo maar toester, wil je niks het. En gaat ook in de ziektewet. Griep, griep, griep. 3 dagen hadden de griep. Je blieft niet in bed, het giet weer best. En ook de controleur is geweest. Geklust en gekarweid. Gebarst van de activiteit. Begreep dus de griep, die griep te voordat. Door maakte gewoon weg wat snipperdag van. Ja. En daar moet je als presentator nog iets op zeggen. En eigenlijk, ik zou eigenlijk alleen maar willen zeggen, goede wijn behoeft geen krans, maar ja, dan zou ik ermee toch te gemakkelijk van afmaken. Wij hebben genoten van 2 harmonische stemmen, zeer vakkundig begeleid op de gitaar, spitsvondige teksten, hier en daar zelfs geraffineerd, actueel. En als je dan in 4 regels het hele milieu kunt bezingen, dan denk ik dat we met profies te maken hebben. Ik zie ze op de televisie, lang niet iedere dag. Dat wel bij M&M.